Bienvenue à toutes et à tous sur le court Philippe Chatrier pour suivre un nouveau match, match comptant pour le tournoi féminin des Internationaux de France 2009. La première joueuse à rentrer sur le court est thaïlandaise Tamarin Tanasugarn. Et elle sera opposée à la tenante du titre, vainqueur ici l'année dernière des Internationaux de France, la Serbe Ana Ivanović. Dit is Ana Ivanović, de nummer 8 van de wereld, de titelverdedigster. En zij is zojuist de baan opgekomen voor haar tweede ronde partij tegen de Thaise Tamarin Tanasugarn. Haalde de finale van Indian Wells dit jaar, maar dat was het ook meteen zo'n beetje. Geen geweldig seizoen in 2009. Roland Garros wel. 23 wedstrijden gespeeld, 20 gewonnen. Afgelopen twee jaar was zij finaliste en vorig jaar won ze het dus voor het eerst. En dit is haar coach. Nieuwe coach mag je hem noemen, eind vorig jaar aangetreden. Craig Carden. Dat is een Amerikaan. Hij heeft in het verleden met Martina Navratilova gewerkt. En dit is die Thaise Tamarin Tanasugarn. Veterane, 32 jaar. Kleintje, 1,65. Maar wel een speelster die met name op gras erg goed kan tennissen. Dat zagen we vorig jaar bij de Ordina Open in Den Bosch. Daar won ze het toernooi. En ze haalde ook nog eens de kwartfinale op Wimbledon. Hoe het op gravel is, ja, dat zal toch heel anders zijn. Niet haar ondergrond. Maar hier kan ze natuurlijk lekker vrijheid spelen tegen de nummer 8 van de wereld. Want zij staat 52 zoals we hier zien. Ook net als Ivanović nog geen geweldig 2009 seizoen gehad. Kwartfinale plaats in Pattaya. Tot nu toe haar beste resultaat. En op Roland Garros. Ja, daar kwam ze niet verder dan de derde ronde. En dat is ook alweer 7 jaar geleden. Dus als je die cijfers zo bekijkt. En weet dat ze hier voor de 12e keer meedoet. Aan 32 jaar is, ja. Dan... mag je concluderen dat we niet heel veel van haar mogen verwachten op deze ondergrond. Ik ben wel benieuwd hoe Ana Ivanović speelt. Had een hele zware eerste ronde tegen de Italiaanse Errani. Ruim 2 uur over 2 sets. Dat is een geweldige strijd waar zij toch
vooral op de belangrijke momenten niet haar beste tennis liet zien. Dus zij heeft nog wel een stap te gaan in dit evenement. Du côté de l'André sur le court avec la jupe rose, vous voyez une joueuse qui a eu 32 ans il y a 3 jours. U kan het ook van de andere kant bekijken, positieve kant. Ze heeft een test gehad in de eerste ronde en die heeft ze goed doorstaan. Elle avait été 19e mondiale en mai 2002. Elle avait remporté son premier tournoi à Hyperadad en 2003. Service liep in de eerste ronde ook niet helemaal goed. Wat onzeker op de tweede service, Ivanovic. Nou, misschien dat ze daar de afgelopen twee dagen wat aan gewerkt heeft. Hoewel gisteren met de regen er weinig plaats was om te trainen. Elle a éliminé au premier tour la Française Camille Pin. Elle est thaïlandaise. Vandaag ook niet echt warm, 15 graden. Behoorlijk bewolkt. Maar eigenlijk prima tennis weer, stuk beter dan gisteren. En hier kijken we naar het gedeelte uit het schema waar de nummer 8 van de wereld in is geplaatst. En op papier ziet dat er voor haar eigenlijk redelijk goed uit. In 2005 elle remportait son premier tournoi, c'était à Canberra. Elle remportait le deuxième en 2006 à Montréal en battant Martina Hingis en finale. Trois victoires en 2007. Elle était victorieuse à Berlin, à Los Angeles et à Luxembourg. Et elle disputait les finales de Tokyo et surtout première finale ici aux Internationaux de France, perdue face à Justine Hénin. Elle était demi-finaliste à Wimbledon. L'an passé, elle remportait les tournois d'Indian Wells, de Linz. Mais surtout, elle remportait pour la première fois les Internationaux de France ici en battant Dinara Safina en finale. Elle était également finaliste à l'Open d'Australie. Cette saison, elle a été finaliste au tournoi d'Indian Wells. C'est sa cinquième participation aux Internationaux de France. Elle a éliminé l'Italienne Sara Errani au premier tour. Elle est serbe, elle est tenante du titre, Ana Ivanović. Mesdames et messieurs, mademoiselle Ivanović a gagné le tirage au sort et a choisi de servir reprise. L'arbitre de chaise de cette rencontre sera mademoiselle Eva Azderagui. Ja, Ana Ivanović lijkt al helemaal klaar voor de wedstrijd, terwijl de Thaise nog in trainingsbroek staat, trainingsjack. Daar moet nog het een en ander worden uitgetrokken. Er is trouwens ook een regel bij de Internationale Spelersbond, bij de WTA, de Women's Tennis Association, dat je in een wedstrijd nooit in trainingsbroek mag spelen. Dat is verboden. Je mag wel in trainingsbroek de baan opkomen. Je mag in trainingsbroek opwarmen. Dus die 5 minuten. Maar dan moet hij toch echt uit. En de reden is ja, omdat het er allemaal netjes moet uitzien. Goed voorbeeld moet er worden gegeven. En trainingsbroeken, ja, dan als de ene doet, gaat de andere het ook doen. En voor je doet, weet, dan kijk je tegen een soort trainings maatjes aan. Moet er netjes en professioneel uitzien. En zo staat het beschreven in de statuten van de WTA. We gaan kijken naar de titelverdedigster voor haar tweede ronde partij tegen Tana Sugarn. Miscalculatie, ja, dat is even blazen. Die bal die was halve meter voor de baseline en ze liet hem gaan. Van zero.
4-0. Mooi snel genomen de voorhand van Tana Sugarn. Ze speelt vrij direct de Thaise. Er zijn niet zoveel spinnender slagen. En misschien daarom ook wel een lekkere tegenstander voor Ivanovic. Op Greffel zijn die hoge topspinballen veel moeilijker te behandelen dan gewoon een strakke bal. En de openingsgame van de wedstrijd gaat naar de 21-jarige Anna Ivanovic. Vorig jaar nog eventjes de nummer 1 van de wereld. Daarna ging het eigenlijk mis. Had ze toch wel heel veel druk op haar schouders. Aan de andere kant, ja, ze is ook pas 21 jaar en al zo'n superster. Dan heb je ook eventjes de tijd nodig om te settelen met die nieuwe status. Ze wil wel naar het net. Tana Sugarn. En vandaar ook die goede resultaten op gras. Die zij in het verleden behaalde. Aanvallend ingesteld. Deze speelster uit Bangkok. Jensen. Rand. Mooi gespeeld. Mademoiselle Tana Sugarn.
Ange Porto. Mooie precisie van Tanasuga. Komt op gelijke hoogte. Veel ervaring. Laat zich ook niet zo gek maken door het spelen op een groot podium als het Center Court. Zero kans. Nul dertig. Kenstrand. Dertig, veertig. Prikkans. Tanasuga. Quaranta. En weer een goede service. Dat scheelt toch hoor. Twee keer zo'n sterke eerste service in. Ja, dat zijn twee makkelijke punten die je dan binnenhaalt. De opgooi. Dat zal niet de laatste keer zijn dat ze hem opnieuw opgooit. Uitstekend gedaan van Ivanovic. Komt toch op 2-1, ondanks dat breakpoint. Mademoiselle Ivanovic, mijn paar tussen. Ook grappig om te zien hoe zij op de tennisbaan loopt. Vermijdt het stappen op de lijnen. Bijgeloof. Doen veel meer tennissers trouwens. Je ziet er dan echt om een lijntje heen lopen of een grote stap nemen. Bepaald ritueel. Net zoals Rafael Nadal met zijn rituelen zit. Twee flesjes water bijvoorbeeld, op precies dezelfde plek neerzetten. De dopjes dichtschroeven. Even aan zijn broek trekken voordat hij gaat serveren. Maar zo zijn er nogal een paar mooie rituelen te verzinnen. De eretribune.
Het zit nog niet vol. Over het algemeen worden daar de voorzitters van de internationale tennisbonden uitgenodigd. En natuurlijk ook wat lokale hoogwaardigheidsbekleders. Installez-vous rapidement, s'il vous plaît. Les jeux sont prêts. Merci. Heel druk bij de VIP-boxen nu. Ja, het is net na lunch. Tijd om weer eens even tennis te kijken. Ja, zo. Elina Stase, oud-winnaar van Roland Garros, beruchte Roemeen. Berucht vanwege zijn grappen en rollen op de baan. Speelde in de tijd van Tom Okker. Hoog tempo vanaf de baseline van Ivanovic. En dat breekt Tana Sugarn op. 30-40, breekkans. Ja, ze wil daar een winnende return spelen. Was ze in de eerste ronde heel succesvol mee. Heeft goede returns. Maar daar mislukte het. Ja, die springt weg daar op de lijn. Ze krijgt een tweede breekkans. Premier service. Ja, daar gaat ze weer. Nu lukt het heel goed. De winnende return van Anna Ivanovic. 3-1.
10-0. Ik ben benieuwd of ze vandaag in deze wedstrijd haar fouten wat kan minderen. Want die waren in de eerste ronde tegen de Italiaanse Errani toch te veel aanwezig. En dan kan je zien of je een beetje vordert in het toernooi, of je wat groeit. Kenza. Dat zal ze ook zeker nodig hebben. Tegen toppers als Safina, die in 2 wedstrijden nog maar 2 games heeft verloren. Die is in topvorm. Ze heeft haar rechterknie nog ingetaped, Anna Ivanovic. Had wat problemen met dat gewricht. Heeft zelfs hier in Parijs een osteopaat bij zich. Ze zet Tana Sugan op het verkeerde been. 30. Tweede keer dat de opgooi opnieuw gaat. Als die misgaat, gooit ze meestal te veel naar rechts. Gaat garant. 30-40. Mogelijkheid voor de Thaise. Het lijkt zo simpel als je het zo ziet. Hoog tempo. Goede service. En hier ook precies de juiste marge. Niet zo heel riskant over het net gespeeld. Maar net zo 30 centimeter over de netband. Egalité.
dat doet ze goed. Het is niet de eerste keer dat dat gebeurt. Als ze achter staat of op een belangrijk moment. Breakpoint tegen. Ace slaan. Dan gaat hij opgooien weer. Avantage, mademoiselle Ivanovic. Mademoiselle Ivanovic. Mademoiselle Ivanovic, mijn paal 4-6 aan. Vier-één. Werkt zich in die laatste game dus uit de nesten. Anna Ivanovic. Er zitten altijd van die foutjes in haar spel. Risicovol spel. En dat is nog voor verbetering vatbaar. Hij heeft veel gewerkt op met Sven Groeneveld, Nederlander. Die is zeg maar chef d'équipe van haar sponsors. Reprise. Een zeer professioneel begeleidingsteam achter Anna Ivanovic. Geboren in Belgrado. Maar vanaf de 14e naar Zwitserland verhuisd, naar Basel. Daar heeft ze financiële steun gekregen om te gaan tennissen. Nou, die Zwitserse zakenman die haar destijds heeft geholpen is nog steeds haar manager. 4-1 achter, Tana Sugarn. Pelen, premier service. Tiens, zero. Ja, daar is je heel gevaarlijk. Zo'n halfcourtbal door het midden. Dan ben je vrijwel kansloos tegen deze Servische. Thank you.
Gronda. Trente quarante. Dertig veertig. Breakpoint voor 5-1. Ja, perfect punt. Sir, mademoiselle Ivanovic. Mademoiselle Ivanovic. Ja, je kan zien dat ze zich goed voelde bij dat laatste punt. Die hele hoge bal. Wat doe je dan? Oké, als je hem niet smasht, laat je hem stuiten. Maar ga je dan alsnog smashen? Nou, dat deed Ivanovic. Dat is een van de moeilijkste ballen in het spel. Dat deed ze uitstekend. Hield het initiatief. Nou, dat bewijst dat ze goed in haar vel steekt. 5-1. Serveert nu voor de setwinst. 15-0. Derde ace. Familie van Tana Sugarn. Ze heeft broertjes en zusjes die ook tennissen. Dat gaat hard nu. Caban zero. Een echte front runner. Iemand die voor staat en dan steeds beter gaat spelen. En dan de tegenstander in de wurggreep houdt. Wat gebeurt er hier in de eerste set? 40-0, 3 set points. Mademoiselle Ivanovic. 6-1. 6-1. Voor de titelverdedigster. Laatste paar games heel snel. Begin kwam Tamarin Tana Sugarn nog wel in de rally mee. Een paar keer breakkans. Maar redt dat dan toch net niet. En dan staan er hele vette cijfers op het scorebord. 6-1. Ze is trouwens geboren in Los Angeles, Amerika. Heeft ook een dubbel paspoort in huis. Thais en Amerikaans. Maar haar ouders, die oorspronkelijk in Californië een Thais restaurant hadden, die gingen terug naar Thailand. Want de business liep niet goed. Zij was toen pas 5 jaar, dus zij voelt zich veel meer Thais dan Amerikaans. Nou, dit is die ene smash. Smashen vanaf de baseline. Geeft aan
dat Ivanovic lekker staat te spelen. Zonder spanning. Hoog tempo. Rabrez. Zij is maar 1,65 meter en daar moet je het dan mee doen. Dan is serveren niet makkelijk. Je hebt geen hoge hoek om naar beneden te slaan. Kijken of ze weer wat rust in haar spel kan vinden. Tamarin Tanasugarn. Kerstrand. Trente-quarante. Avantage, Mademoiselle Ivanovic. Mademoiselle Ivanovic. Premier jeu, deuxième manche.
als Terk serveert drie aces al geslagen heeft op belangrijke momenten. Hoog percentage eerste service in. Veel winnende punten. En veel minder fouten. Positief saldo. Kenza. Grand Kens. Van Kens. Garant Trant. Tjena, mademoiselle Ivanovic. Mademoiselle Ivanovic, mijn paar 2-0. Kansero. U heeft het gemerkt, dames en heren. De commentaarverbinding met Parijs is verbroken. Hard gewerkt om deze te herstellen. Daarom neem ik het vanuit Hilversum even van de collega's in Parijs over. Gaan zeggen. 2-0 inmiddels in het voordeel van Anna Ivanovic in de tweede set. Ze heeft de eerste gewonnen. Comfortabele voorsprong voor de Servische.
gespeeld van Tanasu Garren. Goed volgehouden die rally. Rally op tempo. Ze komt op 40-0. Goed verdedigd van Tanasu Garren. En ze staat op het scorebord in de tweede set. Slim gespeeld. Mademoiselle Ivanovic, mijn paar de saison. Goed verdedigd. Hier ziet u de cijfers. 21 winners voor Anna Ivanovic. Tegenover 10 unforced errors. En dat zijn goede cijfers. Dat is een mooi rapport. Ivanovic die een veel betere indruk maakt dan in haar eerste partij. Rapprees. Het stadion loopt langzaam vol. Ik begrijp dat de commentaarverbinding met Parijs inmiddels hersteld is. Ik geef het woord graag aan collega Marcella Mesker. Ja, dank je Mark. Nou, zoals je zelf ook hebt gezien, het is nog geen echte strijd hier op het centercourt. 6-1. 2-1 voor Anna Ivanovic. Een paar goede smashes al van de Servische gezien. Dan kan je vaak dan afzien of spelers met zelfvertrouwen op de baan staan. Hoe ze die bal raken. Of ze voluit durven te smashen. De service van Ivanovic loopt een stuk beter dan in de eerste ronde tegen Errani. Nu was ze onzeker op de tweede, sloeg veel dubbele fouten, opgooi haperde. Vandaag scoort ze juist met die slag. Kordate umpire. En bevestigt de call van de lijnrechter. Heeft Ivanovic wel vaker dat ze het niet vertrouwt. Dat ze eigenlijk denkt dat ze de bal inslaat terwijl die gewoon uit is. Het kan soms wel eens hinderlijk zijn als tegenstander. Van
40. Gelijk. Ja, zo'n typisch zo'n momentje dat je even de concentratie kunt verliezen. Tanasugarn ruikt de kans. Avantage, mademoiselle Tanasugarn. Goede lengte in die aanvalsbal. Hier een breekmogelijkheid om terug te komen in de tweede set. Egalité. Maar die hoop is meteen de grond ingeboord. Avantage, mademoiselle Tanasugarn. Dan gelooft ze bijna weer niet dat ze de bal uit heeft geslagen. Maar het is toch echt zo. Wel jammer. Het was een goede rally. Je kan goede fouten maken. En slechte fouten. Dit was een goede fout. Gewoon een beetje pech. Maar wel een breekbrans voor Tanasugarn. Mademoiselle Tanasugarn. Nou, een sprankje hoop voor de Thaise. Ziet er ook even naar de familie kijken aan de kant. Want het leek even heel hard te gaan. Bij die stand 6-1-2-0. Maar ze vecht zich knap terug. Deze ervaren tennister uit Bangkok. Ja, ze hebben. Ja, het was geen makkelijke oplossing die Tanasugarn probeerde. Ja, die hoge backhand, bijna van boogschouders, moet ze hier naar beneden slaan. En daar zit natuurlijk niet genoeg kracht in. Vijftien gelijk. Fans.
15-40 problemen voor Tana Sugarn. Ik kan ze er nog wat van maken. Deze tweede set. Moet wel op de tenen lopen. Opleving van korte duur. 3-2 voor Anna Ivanovic. Ja, breken is voor haar niet zo'n probleem. Ze beschikt over uitermate goede returns. Maar zij heeft het vaak in wedstrijden moeilijker om haar eigen service te houden. Kijk even naar de release. Je ziet dat de korte release, ja, dat Ivanovic daar duidelijk domineert. Taak dus voor Tana Sugarn om de rally proberen aan de gang te houden. Dan weet je dat er op een gegeven moment wel zo'n fout komt. Risicovol spel dat de Servische speelt. Alles gaat strak over het net. Mag wat mij betreft ook wel wat meer spin in haar slagen gooien. Iets meer marge. Maar met een beetje spanning in je arm gaan die risicovolle slagen vaak net mis. Maar dat is wel het vrouwentennis van de grote sterren vandaag. Zoals Safina. Zoals deze Ivanovic. Die willen korte metten maken. 1, 2, 3 slagen, dan zijn ze het sterkst. Kansel. Ja, de fout wordt afgedwongen. Daar kan ze niet zo gek veel aan doen. Het hoge tempo van de titelverdedigster. Ja, dwingt haar gewoon tot het maken van fouten. Een kleine vechtjas. Deze Tamarin Tana Sugarn. Harde werker ook. Dat staat ze wel uit. Frau Hankens. Ja, en als een stonewalls gaat ze er in deze game weer overheen. 1 puntje tegen. Goede services, korte rallies. En een 4-2 voorsprong. Thank you.
Ja, lopen wat je lopen kan, maar het is niet voldoende. 0-30. Het bewegingspatroon van Anna Ivanovic is in deze wedstrijd veel beter dan in de eerste ronde. Was ze nog zo onwennig met het lopen op deze baan, het glijden naar de hoeken. Maar het gaat vandaag al een stuk beter. 0-30, een belangrijk punt hier voor Tana Sugarn. Krijgen ze de tweede break om de oren. Of kan ze nog aanhaken? Geen strand. Ze blijft ervoor gaan. Dat is te waarderen. Winnen zal ze niet, maar ook bij deze achterstand gaat ze voor de volle 100%. Ze maakt het af, de rally. Ja, in twee dagen is er veel veranderd bij Ivanovic. Wat zondag in haar eerste ronde totaal mislukte. Dit soort rallies domineren en dan uiteindelijk een fout maken. En nu maakt ze de mooie winnende slag. Net dat beetje zelfvertrouwen. Of de spanning die er dan af is. Breakpoint voor 5-2. Ook goed. En het wordt 5-2. Ivanovic 6-1. 5-2. Toch zitten er leuke rallies bij. Maar het krachtsverschil is te groot. Tussen deze 21-jarige Servische en 32-jarige Thaise. Bezig aan haar 12e. Roland Garros. Eén keer dus de derde ronde voor Tana Sugarn. Won ook twee titels in haar carrière. Vorig jaar nog in Den Bosch bij de Ordina Open op het gras. De 48e Grand Slam voor Tana Sugarn. Speelster die we toch wel vaker terugzien bij die Grand Slams. En ze mocht ook voor haar eigen land, Thailand, vlaggedrager zijn bij de Olympische Spelen van 1996. En dat was in Atlanta. Sportheld in eigen land. We hadden daar ook Parador en Schriegerpan, maar daar hebben we de hele tijd niks meer van gehoord. Op een gegeven moment geblesseerd geraakt, helemaal teruggevallen. Maar nu moeite om terug te komen. Dan gaat Anna Ivanovic het in deze game al afmaken. Kenza.
Frankens. 30-15. Twee punten nog nodig voor het bereiken van de derde ronde. En het wordt matchpoint. Twee stuks voor de titelverdedigster. Op weg naar de derde ronde. Merci. Matchpoint nummer 2. Het is gebeurd, mademoiselle Ivanovic. 2-0. 6-1, 6-2. 1 uur en 5 minuten had Anna Ivanovic nodig om Tamarin Tanasugar te verslaan met 6-1 en 6-2. Een goede performance. Vooral het afmaken was vandaag wel aanwezig. En in de eerste ronde niet. Veel winnende punten. Goede services. En ja, je kan zeggen over het algemeen meer vertrouwen. En zo zie je dat ook de titelverdedigster even een rondje nodig heeft om in het toernooi te komen. Zij heeft haar best gedaan, hard gewerkt. Gespeeld voor wat ze waard was. Maar dat ze ging winnen, dat heeft er natuurlijk nooit in gezeten. Hier nog even wat gegevens. Nou, dat was maar heel kort, maar in ieder geval goede services. Ja, ik weet niet precies wie deze meneer is. De waardigheidsbekleders uit Servië. Een bedankje van hun koninginnetje, hun tenniskoningin. En Anna Ivanovic staat dus in de derde ronde. Kan lekker gaan eten. Goed slapen, een dagje rust morgen. En weer met volle moed verder in dit toernooi, waar ze dus die mooie grote titel moet gaan verdedigen. Nou, wij wachten nog weer even de volgende wedstrijd hier op het Center Court. Dat is een wedstrijd tussen Marat Safin en de Fransman Jocelyn Ouana. Tot die tijd geef ik even terug aan Hilversum. Ha ha ha!